de rasopathieën, de grootste groep genetische condities die invloed heeft op leren en ontwikkelen, te begrijpen, zullen we eerst moeten begrijpen hoe de cellen in ons lichaam communiceren en met elkaar praten. We ontstaan allemaal uit één enkele cel. Die ene cel vermenigvuldigt zich miljoenen keren en maakt triljoenen cellen om zo een mens te maken. Om van triljoenen cellen een lever, longen, een hart, de hersenen enzovoorts te maken, is communicatie tussen de cellen nodig. Het verbaast je misschien om te horen dat cellen inderdaad met elkaar praten, om er zeker van te zijn dat ze het juiste gedrag vertonen. Dit complexe proces werkt als volgt. Eén cel stuurt een signaal, zoals een eiwitmolecuul, dat specifieke informatie overdraagt aan andere cellen. Deze cellen hebben ontvangers op zich en kunnen beslissen om de signalen en de informatie die het eiwitmolecuul bij zich draagt, te accepteren. Als de informatie geaccepteerd wordt, gaat deze de cel binnen en wordt doorgegeven door het ene eiwit aan het volgende eiwit. Zoals bij een estafette een stokje wordt doorgegeven door de ene loper aan de volgende loper. Als de informatie is aangekomen bij het laatste eiwit van de estafette, wordt er een reactie opgewekt. Die reactie kan voor de cel een opdracht zijn om zich te kopiëren en te vermenigvuldigen, groter te worden, van functie te veranderen of om te sterven. Zoals je ziet kunnen reacties heel verschillend zijn. Daarom is het heel belangrijk dat cellen met de juiste hoeveelheid, op het juiste moment en op de juiste plaats met elkaar communiceren. Met andere woorden, celcommunicatie moet goed gecontroleerd zijn in ons lichaam. Voor baby's om zich normaal te ontwikkelen en voor ons lichaam om naar behoren te functioneren, zoals tijdens de genezing van een wond, de ontwikkeling van het hart, groeien en leren. Maar als één van de eiwitten die signalen zenden en ontvangen niet goed werkt en niet op de juiste manier communiceert, zal de cel niet reageren zoals het moet. Deze miscommunicatie kan ernstige problemen veroorzaken. Vooral omdat communicatie tussen cellen erg belangrijk is voor de normale ontwikkeling van ons lichaam. Een groep eiwitten die routinematig signalen verstuurt en met elkaar communiceert, heet een pathway. Een belangrijke signaalpathway die betrokken is bij hoe cellen met elkaar communiceren, wordt de RAS-pathway genoemd. Een rasopathie is een genetische conditie die is veroorzaakt door veranderingen in genen die coderen voor eiwitten in de RAS-pathway. Genen zijn de specifieke instructies, zoals een blauwdruk, om eiwitten te maken die een specifieke taak verrichten in cellen. Neurofibromatose, Noonan, cardiofaciocutaan en Costello-syndroom zijn slechts enkele van de rasopathieën. Allemaal worden ze veroorzaakt door een probleem in de RAS-pathway. Het hebben van een rasopathie betekent dat er een probleem is met één van de stappen in de pathway. Bijvoorbeeld, er kan een stap worden geactiveerd zonder een beginsignaal. Dit is alsof het RAS-estafette-team in je cellen begint te rennen zonder een startschot. Zo gebeurt het dat een cel reageert op een signaal dat er nooit is geweest. Dit leidt tot ernstige miscommunicatie tussen cellen en heeft grote gevolgen. Het kan er bijvoorbeeld toe leiden dat de cel zich gaat vermenigvuldigen, terwijl de cel eigenlijk zou moeten sterven. Dit zijn een aantal van de bekende genen die een rasopathie kunnen veroorzaken. Rasopathieën kunnen worden geërfd van een ouder die de aandoening heeft, of de aandoening ontstaat voor het eerst bij een kind zonder voorgeschiedenis in de familie. Als iemand een rasopathie heeft, dan is er 50% kans dat zijn of haar kind dezelfde aandoening heeft. Hoewel elk syndroom zijn eigen unieke kenmerken heeft, kunnen alle rasopathieën de hersenen, het hart, de huid, spieren en ogen beïnvloeden op een vergelijkbare wijze. Individuen kunnen een vertraging hebben in hun ontwikkeling, groeiproblemen, vergelijkbare gezichtskenmerken, voedingsproblemen, botproblemen en in sommige gevallen kanker. Maar niet iedereen met een rasopathie heeft dezelfde problemen. Zelfs binnen één familie met dezelfde genverandering kunnen personen verschillend zijn aangedaan. Onderzoekers proberen te begrijpen waarom dit gebeurt en zoeken naar andere genetische oorzaken van rasopathieën. Omdat afwijkingen in de rascommunicatiepathway ook van belang zijn voor hoe enkele soorten kanker zich in het algemeen ontwikkelen, proberen onderzoekers medicijnen te ontwikkelen die de miscommunicatie in de cellen die niet goed functioneren kunnen repareren. Dit kan misschien ook mensen met een rasopathie helpen in de toekomst.
Het kan ook zo zijn dat rassopathieonderzoek mensen met kanker kan helpen. Rassopathiesnet werkt hard om onderzoek naar deze genetische aandoeningen te bevorderen. Door families, artsen, onderzoekers en de industrie met elkaar in contact te brengen, willen ze samenwerking bevorderen die kan leiden tot betere behandeling en genezing voor de rassopathieën. De Stichting Noonan-syndroom behartigt in Nederland de belangen van mensen met een rassopathie, zoals het CFC- en Costello-syndroom en de verschillende Noonan-syndromen.